Het is een bijzonder en nostalgisch beeld bij Blijen. In een veldje van een hele bunder wordt vlaaksrispen. Gewoon wij wordt dit rispen met een machine. Vlaaks. Want het is de tijd van de vlaaksrispingen. Maar als de machine het net docht, dan moet het met de bleer te gaan. Dat is nog een hele put. En dus waren vrijwilligers vregen. Simon reageerde. De regen verneem je dan op een gegeven moment wel. Ja. Maar ja, dan gaan we het even rechten. Ja. En op het eten een bakje koffie. En de gezelligheid, hè, dat is het meeste. Ja, maar en hoe vaak heeft u dit gedaan? Dit is mijn tweede keer. Ik ben juist begonnen. Voor Douwe van der Wij van de Einekoervereniging een grote opluchting, al die help. Ja, nou, wij zoeken een machine en die zoeken de lokale trolley machine. En die gingen wel een paard maken bij de trekker langs rijden koe. Ja, dan bleek de machine kapot te zijn en dan mogen we op vakantie. Ja, en het materiaal aan. En is het nog je werk? Nee, maar ja, het is wel even wennen vanzelf, hè. Maar, vreeg je af, je kunt dit toch gewoon menen? Nou, dat wordt niks. Want de vlaks, er zit een vezel in, dat het hem goed. En die is zo sterk en die moet draaiende delen, gaat overal omheen zitten en het rent al vast en het smoort. Dat is het meeste, dus eerst even en dan is het gebeurd. Maar een soort hand maakt je ik licht werk. En het is ik nog wel leuk. Die in het eerst wat stressig al hier. Ik denk, hoe maakt het eruit? Godverdorie. Maar als de mensen al binnen, jongen, hartstikke gezellig. En prettig oren en mensen die te sjouwen en die vinden al echt nostalgie, zeiden ze, hè, van vroeger. Dat had wel wat, maar het is wel pakkenwerk. Maar de regen had het wel? Ja, de regen ga ik net lezen, man. Beetje stief in de voeten voor mijn. Maar als we een beetje enthousiast zijn en we zetten erop, na 2-3 dagen dan mag het eraf wel. Maar als je een draaiend te maken. Die machine hoe je hem net weg. Die hoeven net weer.